Beenga, hij zijn controlable, hoe meer ik kwaad raak, hoe meer raak ik emotional, boter laat mijn feelings op. Ik is wat ik is, soos die mis raak je mensen weer. Still doing right, done right, think of putting down the pin. Ik begin nog steeds er veeg, wat ik kan winnen, kan ook verloren, dit is er veeg. Wat ik moet veeg, mijn stem raakt zachter en mijn rijmen raakt weer. Mijn intenties is pure, maar mijn doelen is intent. Kan mijn fondatie bouwen in mijn leven, voel ze zo tin. Kan je natie bouwen niet wanneer mensen komen hier. En ik sukkel steeds elke dag met mijn goedste vrezen. Dus gewoonlijk al die goed in mijn verleden, bang om te trust. Al voel ik trust de eerste jaren, wat ik begin bid voor een beter leven, zoveel keren. Geprobeerd om lessen te leren, alles raakt te vinden. Als die liefde een school was ik denk dat ik nog een leren. Ja, ik heb het ook geëxperiment. Wat elke tiener doen, goed gedaan wat ik gret. Wat ik nou beter doen, die het ook laat aardige party. En die broers oren heel ze kies. Dank aan Christiana, hij was mijn beeld gewies. Het lijkt veel, ik loop weer water, maar die water is gevries. En het geleerd om mijn feelings te handhaven. Weer het geleerd wanneer om stil te raak. En wanneer om kwaad te raak. En wanneer voorbij die hoofd te lopen, want dat is in mijn zaak. Tot besef er ook om dat maturity die beste is. Hier het geleerd dat ik mijn kinders tot het test moet zetten.